Goed, we gaan weer verder met de White Firelock. White 2 Firelock. Eerst even healen natuurlijk. Voor mij mag je best naar mijn Pokémon's kijken, joh. Oké, Colrus loopt weg. Dan pakken wij Serbi er weer even bij. Oh, Bianca, wat moet je? Oh, de dowsing machine. Dat ding waar niemand iets mee doet. Pokémon vangen! Oké, wat? Dit is niet handig. Kijken of we hem met de bals kunnen vangen die we nu hebben. En anders moeten we zo even terug om bals te kopen. Heb ik nou niet geheeld? Maar ik liep toch de... Oké, wacht. Ik moet eigenlijk even healen, want anders gaat het niet goed. Een Pokémon die ik even niet kan herinneren dat ik die ooit gebruikt heb in een playthrough. Ik ben ook cool. Nice. Hey, daar is hij. Darumaka. Wel een lager level dan de rest, maar dat is op zich niet erg. Wacht, dit zou toch niet moeten killen en anders pakken we gewoon de volgende. Oeh, daar moeten we mee oppassen dat hij gehit wordt door de sandstorm. Was Eevee maar zo makkelijk. En vanaf hier weet ik het ook niet meer uit mijn hoofd wat we moeten doen. Dus het wordt leuk. Voor de mensen die het misschien interessant vinden. Ik heb dus dit wel eens... Ik denk, nou, je bent niet mijn minst favoriete, maar je zit er tegenaan. Nee. Nee, maar voor mensen die het interessant vinden. Ik heb dus een keertje met... Sander een cagelock proberen te doen van deze game. Maar omdat je dus heel weinig Pokémon's kan vangen. Is het echt fucked up. Nu. Waren we op een gegeven moment hier. En ik dacht van. Oh, we kunnen hier nog even een Pokémon vangen. Voordat we de gym gaan doen. Alleen. Die is nooit online gekomen inderdaad. Alleen toen ging Sander dat ook doen. En die deed Black 2. En toen moest je hier dus eerst tegen een trainer. Want het ziet er hier helemaal anders uit. In Black 2. Dus dat was echt heftig. Maar dat was wel, het was wel op zich grappig. Alleen daardoor gingen we wel weer af. Tenminste, Sander ging. Oh ja, Hell to Salamence. Ja, dat was ook zo. Ja, toen werden we echt hard genaaid. Ik moet weer healen. Dat is wel weer een beetje jammer. Nu moeten we alleen nog even kijken waar we 2 Firestones vandaan gaan halen. Voor zowel Crolite als Eevee. Had ik deze net niet verslagen? Of is het weer een ander? Ik dacht dat ik deze net had verslagen. Ja, of gewoon... We hadden nog niet de normale Black and White geprobeerd. Die kunnen we misschien wel ooit een keer proberen. Maar we moeten eerst nog een... We zijn nu al net begonnen aan een serie. En daarna moeten we nog een andere serie doen. Dus we zijn voorlopig nog niet bij Black and White. Hey, laat me eens met rust. Oh, dit was dom. Dit was dom. Dit was een hele domme keus. Het is Psyduck, dus het valt misschien mee, maar... Wickedex ook priority. En dan gaat het weer op wie het snelst is. Lekker voor je dan basculin. Oh, dat was een crit. Ik dacht al. Oh, nu ba... Oef. Nou, het is echt een speed tie ook. Omdat we allebei priority move doen. Dat is echt... Oh. Colrus, echt, hou je vuile bek. Moet ik nou tegen hem vechten? Wat? Wow, ik ga dood. Niet. Oh, dat echt geluk weer. Oh, wel, zandstorm. Oké. Hij is sowieso een leven kwijt door zandstorm, denk ik. Of hij stopt na de battle, maar volgens mij... Ja, hij stopt wel na de battle. Heb ik echt geluk. Oh jee, een double battle. Dat kan nooit goed komen, dit.
Academy. Die zijn... En, oh, en Petrel. Oké. Dit, we hoeven nog, ons nog niet te vrezen. True words are never spoken. Switch. Oeh, Pursuit. Die is goor. Een crit. Wauw. Goed gespeeld. Dat is weer iets waar je dan weer niks aan kan doen, weet je. Dat kan ik dan zo... Hey, dat was de bij zijn eerste leven ook al. Kon ik ook al niks aan doen. Door rare game mechanics was dat. Zo jammer, hè. Goed. Heb je shiny veel gehad? Welke shiny heb je geveild? Oeh, rollout. Daar houden we van. Nou, wat er gehappend was, ik switchte hem uit omdat ik dacht van, nou weet je, misschien is die Liepart een beetje goed tegen Growlithe. Dus wat ik doe, ik switch, doet die Pursuit. Dat kan. Alleen een crit die de Pursuit ook nog en toen was ik dood. Jawel, maar Pursuit gaat altijd voor switchen, zeg maar. Pursuit gaat altijd voor switchen. Dus hij critte me en daardoor was ik dood. Maar wat de eerste keer dat hij dood ging, toen gebeurde er iets wat in nieuwere games wel kan. Eigenlijk in elke game, behalve in deze game. Als je in een dubbel wilde dubbel battle zit, en je gooit met één iemand een Pokémon, Pokéball, dan kan je normaal altijd met de tweede... kan je dan of een aanval doen of jezelf healen. Maar hier gooide ik een Pokéball en toen mocht ik de tweede beurt helemaal niet meer doen. Echt kut. Dat was echt kut. Dit was door een... Je moet elke keer tegen deze persoon vechten. Dit is al de derde keer dat ik tegen deze persoon vecht. What the fuck? Hé, hey, een Pokéball, die wil ik. Bright Powder. Oh jee, een trainer. Dat kan nooit goed zijn. Oké, daarom makker. Level 22 ook weer. Wow, dat deed veel damage. Die headbutt deed echt fucking veel damage. Ah, geflinched, nice. Oh, super potion. Oh jee, wat is je super domme idee? Wahaha, hoezo doet. Ik ga switchen. Oh, niet naar Simon. We weten hoe dat afloopt. Als ik klaar ben met Omega Ruby. Nou, wat is je idee? What the fuck? Waarom doet het zoveel damage? Lekker voor je dat je mist. We gaan maar weer eens healen. En dan moet ik waarschijnlijk weer tegen deze... What the fuck? Wat is dit voor een trainer? Ik heb het echt nog nooit meegemaakt. What the fuck? Waarom haat dit spel mij vandaag? What the fuck is dit? Oh, hij mist. Nice. Deze game, echt. Ja, het gaat ook best prima. En ik baal ook gewoon dat ik twee levens ben kwijtgeraakt door die onzin. Maar... Maar elke keer... Ik ga zo kijken of ik die trainer kan ontwijken. Want het is echt fucking onzin dat ik 100 keer tegen diezelfde gast moet. Goed, we gaan kijken of we eromheen kunnen. Ja, we kunnen eromheen. Oké. Dit is de Pokémon. Hey, Sander heeft Runaway. Dat is nice. Oké. Ik heb hem ontweken. Oké, we waren deze kant op gegaan. Oké, hopen dat dit geen moeilijke trainer is, dat we een keertje gewoon normaal een vechtje kunnen doen. Een Woobat.
Fly Psychic. Dat is fijn, dan kan ik bijten. Laat maar. Headbutt deed net heel veel schade bij mij. Misschien dat hij... Heeft die Darumaka heel weinig defense of zo? Wat is dit? Miste die nou weer zijn tweede... Nee, ik wou net zeggen. Anders word ik echt boos. Oké, Bidolf is Gonzo. Ik wil eigenlijk even weten... Hier ergens kan healen. Dit ziet er iets uit. Op een plek waar ik kan... Nee, dit is trouwens... Hier kan ik waarschijnlijk niet. Oh nee, Join Avenue. Daar hebben we geen zin in nog. Dat komt de volgende keer wel. Weet je wat we doen? Dan bewijzen we en hier de stream en natuurlijk ook de aflevering online. Bedankt voor het kijken van deze aflevering. Vond je dit een leuke aflevering? Doe een duimpje omhoog en dan zie ik je heel graag bij de volgende aflevering. Adios. Amen.